Hallo lieve vrienden, een hele goede middag. 11:15. Ja, honden zijn al uitgelaten. Ik heb al een stofdroger weer. En welkom bij een gloednieuwe vlog. Ja, ik wacht op mijn nieuwe begeleidster van het nieuwe gebeuren. Ik zit niet meer bij Cerelo, nee. Ik zit nog bij SDG Rijgersdaal. Ja. Kijken hoe dat gaat bevallen. Ze komt voor het eerst, dus ja, nieuwe bezig, vegen, schoon, zou mijn moeder altijd zeggen. Dames, nee, nu niet. Nee, nu niet. Klaar. Dus ja, ik ga een bakje koffie maken en ik ga afwachten en kijken hoe en wat. Maar in ieder geval, ja, ik had al gezegd, welkom bij een nieuwe vlog van Corina en de Beestenbroer. Het is vandaag niet liggen, dinsdag de 19e januari en het is inmiddels alweer 11:16. Ja, dus ik ga lekker wat koffie maken, er zit nog water in. Hij staat er nou ook al aan. Kopje deze kant op. Koffie. Kijk, koffie. Koffie. Ja, lekker bakje koffie. Heb ik gewoon zin in. En ik moet nog even een kandels eten geven. Ja. De dames, nou, er staat hier een bak vol met eten. En ik meen dat Karin dat meegenomen heeft. Want ik heb zelf een zak nou aan moeten breken. Want die zak die hun meenamen, die was ook al aangebroken. Maar dat... Daar eten ze beide minder van, wat ik nu ook boven heb. Want ik heb ook voor hun, ik had andere maten bakken voor Frodo. Die waren wat kleiner. En ik was er eentje kwijt, maar die heb ik weer gevonden. Die heb ik gevuld met brokken en mee naar boven genomen. Daar bunkeren ze van hier tot yesterday. En daar lang niet zoveel van dan wat ik boven heb staan. Dus ik denk, oké. Ja, ze moeten er toch op eten, weet je. Ja. Simpel zat, hè? Ja. En waar Elwin is, nou, wat kijk eens daar onder de stoel. Daar ligt Elwin. Hé, onder de stoel stoel. Ja. Dus ja, dat ik ze zeggen, lieve vrienden, geniet van jullie dag en ik laat het natuurlijk jullie al licht weten hoe het gegaan is. Ja, ik ga nu weer even afslaan, ik wil kandels eten geven. Ja, ik zit ook met Eowyn nog, hè. Ja, logisch toch. Dus komt het ook allemaal weer goed. Ik zou zeggen, tot straks. Doei! Ja, lieve vrienden, daar ben ik weer eventjes retour. Ik heb bezoek gehad, zoals jullie wisten, dat ik iemand zou krijgen. Ze is geweest, kwam enkel ietsje pietje te laat, want ze was verdwaald. Ja, nou ja, leuk. Ze zat in een heel andere straat, wel bij nummer 10, wel bij een poort, maar niet aan de weg. Nee, en ja... Niet goed opgelet met wat ze deed. Ja, laat ik het zo maar zeggen. Maar in ieder geval, ze is geweest en een heel goed gesprek gehad. Heel fijn gesproken met elkaar. Het is een leuke vrouw. Spontaan. Ook een vrolijke tante kan het wezen. Dus ja, we hebben ook nog gelachen. En dat ze helemaal goed komen in de toekomst, mag ik hopen. En ik zou net beginnen dat ze kwam met een vlog in elkaar zetten. Maar ja, daar ben ik niet mee verder gegaan, dus dat ga ik nou doen. Want ik kreeg ook een telefoontje van Karin net. En daar heb ik ook even een half uurtje mee zitten te praten. Dus gaat ook weer door. En oh, mijn oor jeukt. Ja. En het is hier vies, smerig, nat. Rotweer, niet leuk. Nee, echt niet. Het miezert van het hele fijne regen.
zachtjes doen, hè? Zachtjes doen. Wat doe je? Ik ga spelen, ik moet zachtjes doen. En nu? Uitgespeeld? Ja, lieve vrienden, dat is toch leuk om zoiets te zien, hè? Hop, beginnen ze alweer. Kijk dan. Hey, dikke boefies. Maar oké, lieve vrienden, leuk om zoiets te zien, ja. Daar moet je gewoon bij blijven, hè. En het mag nou even, ja. En het is buiten echt hopeloos, ja. Dikke ellende. Bullshit. Dus, maar in ieder geval weer het pootje, zo. Maar in ieder geval, ja, ik ga lekker even verder kijken wat ik kan doen. En ja, het is vandaag nog maar dinsdag, zoals ik al had gezegd vanochtend. Althans, het begin van de middag. Dus ja, veel op deze camera staat er niet. En ik hoef daar trouwens ook niet zoveel vloggen meer in elkaar te zetten. Dus ja, ik moet wat meer filmpjes gaan maken, denk ik. Ja, je weet het niet, hè, maar... Ja, het is een rottijd. Ja, er is bijna niks te doen. En ook met dit weer is er niks aan om naar buiten toe te gaan. Je moet mooi weer hebben om eventjes andere leuke dingen te kunnen doen. Zoals met Elwing even de hardtop. Dat die met de booster mee kan. Dat ik de koperen erop kan zetten. Maar het gaat allemaal nog niet. Nee. Dus jullie moeten het doen met hetgene wat ik heb. En dan is het uit met de pret. Ja, dat kan ik ook even doen. Ja, en toen. Dat was een bonkding. Ja, dat is een bonk die er valt van het bank. Zo dan. Gaat het even niet. Halleluja. Hé. Dames. Dames. Jullie zijn gek. Ja. Jullie zijn gek. Ja. Boefies. Maar oké, ik zou zeggen, lieve vrienden, geniet. Probeer het zonnetje te zijn in je eigen huis. Ja. Probeer ik ook voor mezelf te doen. En ja, nou ja, als je die honden zo ziet, dan is het toch wel glimlach waard. Ja, toch? Dus, ja, echt zo mooi. Dus ja, er zit geen kwaad in het hele beest niet. Het is eerder Rijka dat het een klein kringetje is, dan dat Elwin een kring is, hoor. Ja. Oh. Dat ik ze zeggen, lieve vrienden, tot straks maar weer. Doei.